klaar voor en hebben er zin om, want het is weer tijd van Check. Mooi is de best. Check, shock en ontdek. Ja, mooi is de best en mooi dat ze op squallen zit. Want ook zo is het echt net naar squallen gaan kennen. Spijbelje, lekker net naar squalleta. Het klinkt spannend en stoer. Elke nier zit op die saaie squallen en do bist lekker boeten. Maar een soort band die spijbelje binnen Hielendal net zo gelukkig. Zij spijbelje omdat ze het echt net leuk vinden op squallen of omdat ze dus problemen hebben. Spijbelje is dus echt een probleem. Ja, spijbelen is wel een probleem. Nou, omdat het op zich een voorbode is van gedrag wat je liever niet wil hebben. En het brengt ook zorgen met zich mee. Je wil graag dat kinderen naar school gaan. Kunnen ze goed leren. En daar komen ze later ook goed in de maatschappij van. Aan de ene kant vind ik het niet goed dat ze spijbelen. Maar het kan ook zijn dat ze vaak gepest worden of dat er gewoon iets aan de hand is. Ja, te begrijpen is het wel misschien, maar handig is het natuurlijk net vanzelfs om thuis te blijven van squallen. Aan het meer hoor. Maar eerst. De chaos na de aardbeving en de tsunami van vreed die het waardeersten van Japan trof, is grut. Huizen, auto's, dieken, kassen, bregen, alles is vernield door het wetter. Verslagjouwer Eduard Rekker zit in Tokio, zo'n 200 kilometer van het troffen gebied. Ont check joeg Eduard terug dat er in Tokio nog noiskokken binnen van de aardbeving. Bijen in Tokio kunnen net naar squallen, om het stapjachtennetwerkje terug stroomstorings. Reddingsteams doggen wat ze kennen. Duizenden mensen en bijen zitten in opvangcentra. De actie met voetbalplaatjes van een van de grote supermerken is weer aanrond. Voor alle bijen die het haar album nog net vol hielden, weer er een voetbalplaatjes ruilbeurs in het Abel Ensta-stadion. Maar de bijen uit de Jouwer hoeven daar net heen. Want op een Jouwer hien ze haar eigen ruilbeurs. Ze mocht inbakken, deze derde. Het waren trouwens net alleen nog bijen die drok ontruilen wien. En echt net alleen nog jongens. Het maakt niet uit of je een jongen of een meisje bent. En ik doe elk jaar haast daarmee. Mario Kart speel je in een echte kaart. En boksen in een echte boksring. Dat kon we aanronden sneuren op het Fries kampioenschap Wie 2011. Het kampioenschap wordt houden in het dorpshuis De Klink in Koudem. De spullen die spelen waren voor het Fries kampioenschap wien Mario Kart, tennis en Boogie Superstar. Maar eens gaat het meer om de willen als om het winnen. Na je week in Check een reportage van onze eigen verslagjouwer Eduard Rekker in Japan. Hast je een vraag aan Eduard? Stuur het in via check.nl. Dan jouwen wij het om hem terug. En waar is uw Aliet? Niet op die boeten stiet. Ha, Aliet! Hey Reinoud! Hey, sinds dat we wachten op ijs of zo? De winter is toch al lang voorbij. Nee jongen, ik wacht je nergens op. Ik stiek gewoon wat naar het wetter te zien. Waar is hoe het heen gaan, denkst je? Nou, die kant op. En dan? Geen idee. Nee hè? Maar ik wel. Het is een beetje moeilijk om hier uit te lezen. Maar als het een paar minuten hast, dan stiek je ik een plakje op waar ik het die perfect uitlessen kan. Oké? Geen probleem. Hoor straks. Dat je wij intussen even Sjen uit Spijbelen, want daar is volle meer over te vertellen. Tonge Santje Maart, de dij van de leerplicht. Raar ijs, want toch is toch alle dagen troch de wieken leerplicht. Maar toch binnen de meisken die graag aandacht vreegje willen voor de leerplicht. Want er wordt een soort spijbelen. Goedemorgen. Petra Hoekstra is officier van justitie. Zij maakt beziekje om dieven en boeven achter de tralies te krijgen. Maar houdt haar echt wanden met de leerplicht. Want bijen die spijbelen, die overtreden de leerplichtwet en binnen dus echt strafbaar. Kinderen moeten leren. En als ze dat niet doen, dan kunnen ze later ook geen baan krijgen of niet genoeg geld verdienen. Ik vind het wel goed, want sommige kinderen vinden het gewoon niet leuk om naar school te gaan. En dan krijgen ze dus een straf, zodat ze wel naar school gaan. Maar je zou ook kunnen zeggen, dat mag iedereen toch lekker zelf weten? Nee, want je moet wel een goede carrière krijgen en veel geld verdienen voor als je later een gezin krijgt. Ik ga altijd wel naar school. Ja? Heb je wel eens geen zin?
Soms, maar ja, ik ga toch. Omdat het moet? Ook, maar het is ook belangrijk voor mijn toekomst. Nee, ik spijbel niet. Nee. Waarom niet? Ik vind het belangrijk om naar school te gaan voor je toekomst. En zo kan je je ook zo voorbereiden. En als ik naar school ga, heb ik meestal dan ook niks te doen. Echte spijbelaars binnen er dus net hier op de Prins Mauritskwallen in Ljouwert. Maar dochs wordt er spijbelen. Nou, dat kan zijn omdat ze thuis heel lastig hebben, heel moeilijk hebben en daardoor zich niet goed kunnen concentreren en niet naar school gaan. Of omdat ze het belang er niet van inzien en liever op school niet komen omdat ze buiten op straat willen rondhangen. En als je niet goed naar school gaat, wat gebeurt er dan? Gaat dan de politie komen? Nee. Nee, hè? Wie gaat er komen dan? De leerplichtambtenaar. Oei. Die komt vragen waarom je niet naar school gaat. Hey, en als je nou zo'n leerplichtambtenaar doet, je zegt nou ik ga toch niet, want ik vind de school niet leuk. Wat gebeurt er dan? Als je dan niet naar school gaat, dan krijg je de leerambtenaar op je dak. En kun je een hoge boete krijgen. Dat klopt. Als een kind spijbelt, dan is het zo dat we hem kunnen uitnodigen bij ons op het parket. En met hem kunnen praten van hoe komt het nou dat je spijbelt. Met hem ook afspraken maken of met haar. En als hij die afspraken niet houdt, dus inderdaad niet naar school gaat, ja, dan krijgt hij inderdaad van ons een papier, een brief, waarin staat hij naar de rechter moet komen. En dan kan hij daar een straf voor krijgen. En dat doen we ook. Iemand die het vaak spijbelt, kan dus echt van de jochten verschijnen matten en straft worden. Dat hield vanzelfs net als een keer naar de Tosca-dokter mast of als die zuster trouwt. En dan hebben we ook nog luxe verzuim. Nou, luxe verzuim is in feite dat ben thuisblijven. Net omdat er sprake is van zwaarwegende omstandigheden, zoals de wet dat zei. Dus er is hier een slim ziek in een familie of er trouwt iemand. Maar gewoon omdat we eerder op vakantie willen bijvoorbeeld. Of we willen wat langer op vakantie. Dat is echt luxe verzuim. Mooi dat? Nee, luxe verzuim mij net. Nee. En als je buurvrouw nou vanmiddag een feestje geeft? Nee, die wacht maar. Als je naar de huisarts moet of naar de tandarts, of als je ziek bent, dan mag je wel 5 vragen. Doe je dat vaak? Nee, niet heel vaak. Dan moet je een briefje schrijven of je ouders gaan meester informeren. En dan gaat meester vragen waar je naartoe moet en zo. En dan mag je vaak wel naar tandarts. Als het een keer van squallen thuis blijft, omdat er wat heel belangrijks is dat voorgeeft, hoeft dus net benauwd te wezen dat het voor te zelling mast. Maar de officier van justitie zal altijd grote spijbelaars achter de voeten zitten blijven, want we hadden nou een keer leerplicht. In de leerplichtwet staat dat elk kind van 5 tot 18 jaar naar school moet. Ja, dat was leerplicht. Maar de leraren hadden plicht om er wat leuks van te maken. Eén keer in de zafvaltijd komen alle leraren bij elkaar en praten ze over haar werk. En doen ze nieuwe ideeën op. Dat is leuk voor de leraren, maar takkelijks ook leuk voor die. Alle gemeenten uit het basisonderwijs komen hier bij elkaar om inspiratie op te doen. Om nieuwe ideeën te krijgen voor haar werk op school. Het gaat deze keer over het zelfs maken of broeken van filmpjes in de klasse. Het gaat over beeldtaal. Margje Nijdam en Leonore Jepma binnen de rek en zij maken hier een filmpje van de workshops. Dat binnen dus de lessen die de meesters en de juffers hier krijgen. Margje en Leonora binnen de kleer voor om te filmen. En ze weten hoe het jet. Nou, je moet niet te lang filmen, want dan wordt het saai. Ja? En je moet ook eerst vragen of de mensen gefilmd willen worden, want als ze dat niet willen... Nou, hadden we een idee voor een eerste shot van deze film. En hoe gaat dat, Leonora? Nou, straks als Margje die zegt 3, 2, 1... en dan heeft ze een teken en dan is de bedoeling dat jullie als publiek zeggen van... welkom op deze inspiratiedag. En wat is het teken? Wat is het teken? Zo. Welkom op deze inspiratiedag. Margje en Leonora bepraten eerst met hulp van Josje wat ze vregen zullen bij een interview. Daarna filmen ze alle workshops. Ja, doe maar! Stop. Ja, gaan we zitten. Gaan we volgend stukje maken.
Vanmiddag worden er dan ook miljoenen Egyptenaren verwacht. Valentijnsdag. Wat gebeurt er met je als je verliefd bent? We zijn nu bij 2 workshops geweest. Hoe was dat? Nou, dit was wel leuk om te filmen, ja. Weet je waar die workshops over gingen? Nou, de ene over filmen en de andere ging ook over, hoe heet het? Over programma's voor kinderen. Een soort van journaal. Ja. Wij doen samen met het Hannemahuis. En zo stapt hij dan al in het verleden van de eigen. En waar ging je deze workshop aan zoeken? Ik lette eigenlijk niet echt op. Ik was meer bezig met het filmen. Ja. Nou, ik denk dat we zo meteen de mensen die geweest zijn nog even gaan aanschieten. En dat we die even wat vragen gaan stellen. Bent u leraar of lerares? Waarom bent u regisseur geworden van Spangas? Snapt u iets van techniek? Wat vond u van de workshop? De workshop die ik net gevolgd heb ging over check. Dat je ineens wow hoort, weet je wel, een doelpunt. Oké, dank u wel. Graag gedaan. En dan is het tijd voor de montage van het filmpje. In een echte montagestudio van Omroep Friesland gaan Margje en Leonora met hulp van Josje aan de gang. En hoe denken je zal het filmpje beginnen? Ja, dat moet erin. Welkom op deze inspiratiedag. En als dan ik een eigen filmpje maatje wordt van check, stuur het in. Zwaar je ervoor dat het net langer wordt als 3 minuten. Kist het dan heel simpel uploaden via onze check huispagina. En het mooiste filmpje sturen wij uit in check. Eens even zien hoe het jullie het. Aliet, wat nou? Is het tijd? Nee, het is tijd voor een experiment. Ik zal die Sjilletter Reinoud werd het wetter in de sleert hinneget. Zo, die staat op. Daar kom ik straks bij waarom. Dit is een stuk loon. Bouwloon of grijden, dat maakt het net zo volle uit. Het is prachtig waar. Maar dan, in Ien begint het terrein. Het wetter zakkert, verdwijnt in de groen. Maar het zakkert niet kilometers de diepte in. Want onder de oppervlakte begint het wetter in lietse streamkes erin. En hoe rint wetter altijd? Precies, van heeg naar leeg. En leeg is in dit geval de sleert. Het wetter van het loon stroomt dus in een sleert. En van daaruit in een veert of in een kanaal. Het maakt dus een kilometerslange reis. En uiteindelijk komt het in de zee. Nou, let op. Boppen de zee, kind, kijk was bij us, zijn nou en dan de warme zinnen. En wat gebeurt er nou met wetter als het warm wordt? Precies, het verdampt. En die wetterdamp, die gaat omheen, sa de loft in. Maar boppen in de loft is het koud. En daar kwollet de wetterdamp dus oor en verhoor het weer in, zomaar, wetterdruppels. Nou, die vallen vanzelfs naar onderen ta en dat is deer gewoon Rijnwetter. En dat Rijnwetter, dat valt dan weer op het loon. En zo maakt het wetter heel tijd hetzelfde roensje. En dat is een tocht van jaren. Want voordat het door de groen zakkert, in een sleert, in een veert, in de zee, verdampt, Rijnbui. Nou ja, Reinoud, dat kan al jaren worden. Maar dat is de kringloop van het wetter. Check, show en ontdek! Ja, wetter. Daar kunnen wij net zonder. Wist u dat een normaal mens ongeveer 12 liter duis nodig heeft? Maar er binnen beesten die kunnen een lipje van een heel liets bietje. Gatsidari, wat was het nou? Nou, dit is een vogelspinnet. Die is misschien al schoon, maar deze lip het net meer. Dus nou waar ik hem wel even op mijn hand te lezen. Maar waarom heeft u die vogelspin voor u spakt?
Nou, ik wil je maar eigenlijk even wat zien laten, want een spin kan heel goed, eigenlijk heel goed met heel weinig vocht omgaan. En deze vogelspin die heeft hier spleten en die zitten voor de long van de vogelspin. En die spin die ademt dus op een andere manier als meesken. Meesken die ademen door de moelen. En dan verlies je dus ook een protte vocht. En dan is het misschien wel schoon als het in de spiegel allemaal blaast. Dan wordt het vochtig en dampig. En ik als boetenkomst, als het heel koud is, dan blaas je wolkjes. En dat is vocht dat de meeske verliest. En dat heeft die spin net, want die heeft hier spleten en die zitten voor de long. En die kan die uitsluiten en daardoor verliest hij dan geen vocht. Dus een spin die kan in een hele droege omjouwing libje, in een woestijn of zo? Ja, een spin kan ik heel goed in een woestijn libje. Dan s'morgens bijvoorbeeld als het 's nachts heel koud is, dan zijn er al dauwdruppels in de woestijn. En die paar dauwdruppels die kan die spin dan opzoeken en daar kan die van libje. Nou zit toch nog altijd maar die vogelspin op die haan. Als het best libben hier, is het dan ik die? Nee, dan zie ik dat eigenlijk net wat. Want deze spin die heb ik op het achterlief herken zitten en die kan ze uitzetten aan je haan. En dat kan heel bot jokje. En dan ben natuurlijk een giftige spin, dus nee, dat zie ik dan net wat. Oeh, de spin. Dat klinkt als een hele puike tricky-truc. Maar net van de dribbeltrickie die snowshank is van deze Amerikaan. Okay, my name is John Williams. I'm gonna dribble 2 balls. Just like that. It's a tricky, this little one too. What it matters on the tip will name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain you. Show them what you got. Ik ga even een bericht voor je. Weet je het nog? Erwin, Jan en Melvin vieren actie voor het Wereld Natuurfonds en de dierenbescherming. De jongens zitten op het parcours in Burgum en op de ierpendij van de squallen gaan ze knuffels, beestensnoepjes en boates wordt verkocht om yield op te hellen. €243 gaan ze verdienen. Daar zullen de beesten blij mee wezen. Dat weet al wat voor jou. Hast u wel een mooie meid-iets-foto maken? En opsturen naar onze Check Huispagina, want dan kun je er een hele mooie prijs mee winnen. En net spijbelen, hè? Want na je weekend check ik je weer. Houdo!